Aceite santo. La unción con el aceite en los enfermos y oprimidos siempre fue una práctica bíblica, establecida por el propio Señor Jesús. El aceite es símbolo del Espíritu Santo. Cuando es usado con fe, libera poder para la sanación de enfermedades físicas y espirituales. ¿Está alguno enfermo entre vosotros? Llame a los pastores de la iglesia y oren por él, ungiéndole con aceite en nombre del Señor. Este aceite fue consagrado por miles de obispos y pastores en el templo de Salomón. Este azeite, meu Pai, seja consagrado de forma tal que onde tocar o aflito, o ferido, o doente, o enfermo, o oprimido, o deprimido, seja lá qual for a necessidade da pessoa, que esse azeite, meu Pai, seja como bálsamo. El 29 de julio, usted recibirá gratuitamente el aceite santo en todas las iglesias universal y junto con este aceite, instrucciones de cómo usarlo para la cura divina, la unión familiar y conyugal, la prosperidad y paz. El aceite santo consagrado en el templo de Salomón, una oportunidad única, solamente el 29 de julio. Goeiedag vrienden, zoals jullie hebben gehoord, Bisschop Macedo zei, wij zullen binnenkort jullie de olie geven, hier vanuit de tempel van Salomon. Ik heb hier 2 flesjes olie, eentje van Suriname, eentje voor de mensen in Bonaire. En wij zullen die nu zegenen door middel van het gebed. En u zult deze olie kunnen gebruiken voor uw genezing, voor de bevrijding, voor de zegen van uw familie. Laten wij de olie consacreren in de tempel van Salomon. Heer onze God en Vader, ik wil u vragen deze olie te consacreren met uw kracht, met uw macht. Kracht om te genezen, kracht om te bevrijden. De mensen die gekweld zijn, de mensen die ziek zijn, de mensen die wanhopig zijn. Wanneer ze deze olie gebruiken, mijn Vader, dan zal deze olie uw geest symboliseren. En wij weten, waar uw geest is, daar is vrijheid. Dan consacreer deze olie in de naam van Jezus Christus. U zult, beste vrienden, deze olie gratis ontvangen. Wij zullen gratis een uitreiking houden van de olie, gezegend hier in de tempel van Salomon.